Dat gaat allemaal heel voorspoedig. We zijn hier begonnen in maart van dit jaar na de aanvankelijke mobilisatie van ons equipment, wat hier ligt aan de kademuur en wat daar aan het werk is. Zijn we dus begonnen met de voorbereidingen en toen de palen aankwamen zijn we dus begonnen met het installeren van de palen. En daarna zijn we dus begonnen via onze onderaannemer Albo, die samen met ons werkt doet dit werk samen met, ook met de Arabaanse Wegenbouw. Zijn we ook begonnen met het slopen van de bestaande copingbeam hier in fase 1 achter mij. En dat werk is in progress op dit ogenblik. En zoals u ziet is Albo in de tussentijd begonnen met het samenstellen van het formwork. De bekisting voor de nieuwe copingbeam die geïnstalleerd gaat worden bovenop de bestaande kademuur. Zoals op ieder bouwwerk heb je te maken met verschillende partijen. Er is een ontwerper en er is een opdrachtgever, er is een hoofdaannemer, dat is American Bridge dus in dit geval. En dan hebben we 2 onderaannemers. Maar het feit dat wij dus vanuit 1 kantoor werken, verbetert die samenwerking aanzienlijk. We hebben dus regelmatig meetings, wekelijks meetings met Albo en met AWM. En daarnaast ook wekelijks meeting met de klant. En wanneer er bepaalde issues zijn, dan lassen we additionele gesprekken in om bepaalde problemen of bepaalde issues op te lossen en tot een conclusie te komen. Want zoals we weten, op ieder werk, tijd is enorm belangrijk. Als het project klaar is, dan kan de Arabaanse gemeenschap volgens mij een betere schipsafhandeling verwachten. Want er zijn meer lichtplaatsen beschikbaar voor de schepen hier op Barcadera. Er zal ook verbeteringen zijn, denk ik, in het transport. Er zullen minder vrachtwagens gaan rijden in Oranjestad. Kan ik me heel goed voorstellen, want nu gaan nog veel containers en lading, cargo, gaat nog via de haven van Oranjestad. Dat hoort straks allemaal tot het verleden. Want hier wordt in totaal, dan is er dan ruimte van ruim 450 meter om schepen af te meren. Dat wil zeggen, 3 forse schepen kunnen hier tegelijk geladen of gelost worden. En daarnaast heb ik gehoord dat ook de wegen, de toevoerwegen naar Barcadera, dat die ook verbeterd gaan worden en binnen niet al te lange tijd. Dus voor Aruba betekent dat minder overlast in het verkeer in Oranjestad en een betere bereikbaarheid van Barcadera en meer capaciteit in Barcadera. Wel, tem net bij een hobbybon. Nós está hobby strekker bij regels nang. De manier dus bom saya arrumamento, questão critica, nós temos proper kleding, een safety helm, sendo dat er kanta die água, nós temos life vest. Dus nós estamos strekker bij zijn aan. Pero também não tem na hobbybon. Então, o barco não chega para do de construção, pero não está cooperando. Nós temos reunião ainda também com nossa stress de trabalhador para cooperação. Então, é também tremendo. Sim, isso falta também o bom.